Nummer 24 die heeft allemaal zakken in de grond gevonden toen hij in de tuin bezig ging. Heeft de zakken geopend en zoals het nu lijkt, hij zit zelf in de bouw, dus hij weet donders goed wel wat is dat asbest. En dat komt dus ook uit de grond omhoog. Dus waarschijnlijk ligt dat niet alleen bij hem, maar ook bij de anderen. En dan klinkt het hard wat ik zeg, maar heb ik het idee dat we toch al 2 jaar lang op een vuilnisbelt wonen. De vertochte asbestresten binnen opstuurd naar een onderzoeksbureau. De bewenners binnen al goed 2 jaar in de slag met werkbouwcorporatie Actium, omdat het Rijnwetter net voortkomen kan binnen de huizen vochtig. En als het rijnt, staan de kroeproemtes onder wetter. Ingenieursbureau Oranjewoud zag het er net in om de drainagebuizen in de grond te krijgen. Men had gezegd van nou ja goed, voor een steen of een kei deinzen we niet terug. Maar men ging met boren en men kwam op een volledige betonnen muur terecht. Dus vandaar dat er niks meer kon gebeuren. Nevens Van den Berg binnen de Nijenhuizen op de fundamenten van de oude zuivelfabriek bouwt. Als ik de buren wijd omtrek, zeg maar, hoor, is de fabriek wel gesloopt. Maar alles wat onder de grond zit, zit er nog. En dat begrijp ik ook een beetje uit het verhaal van de heren van Oranjewoud. Woningbouwcorporatie Actium denkt er oorzoer als de bewenners. Wij hebben natuurlijk met de bouwvergunning van de gemeente de verklaring gekregen dat deze grond geschikt is voor bewoning. Dat is ook de reden dat er gebouwd is geworden. En we hebben op dit moment nog geen enkele aanleiding om te zeggen van nou alles is niet in orde. Er zal nou onderzocht worden wat er krijgt onder deze dik leidt en de onlast van drainagebuizen zien houdt. Het is een weg die nog op dit moment van de BAM is, ook niet van ons eigenlijk. En die zou worden overgedragen aan de gemeente. Dus we gaan morgen in overleg met de gemeente om te kijken wat de volgende stappen kunnen zijn. Ook de gemeente, ook de woningstichting, ook de BAM. Ze wijzen alle 3 met de vingertjes naar elkaar, maar uiteindelijk zijn de bewoners weer de dupe.